Lutje Bert, een schilder, dichter en fotograaf. Hij was de keizer van de vijftigers. En hij nam in 1954 de prijs voor poëzie in Amsterdam in ontvangst als keizer. En dat gaf een enorme rel en de uitreiking werd afgelast. Zijn poëzie is moeilijk toegankelijk. Hem horen voorlezen was tegelijkertijd zijn poëzie begrijpen. Hartstochtelijk, overrompelend en een enorme overvloed aan beelden, dat typeert zijn poëzie. Ik zie mijzelf als bloem. Wenende stieren achter duiven aan. En het is mislukt. Het is nog niet versprongen. De heksen zongen wel. De wormen wrongen zich hemelwaarts op naar de tepel der zon. Maar ik, steeds verstokt in de intieme bloem, vergast op archaïsche volmaaktheid. Bij deze neiging tot diergedaanten is beheerste inkeer misdaad. Mijn vingertoppen vallen mij af als ik mijn ogen aanraak. Mijn rond en dicht heelal een graf dat naar geheime zijde openstaat. Openstaat en aanhoort in iedere danser die voorbij danst de stoorzender van het oorspronkelijk woord, die de gedaante dansende ongedaan maakt, zoals eens in die dam waar ik op heuvels woonde tussen het wonder, als een kopschuwe bloem tussen het ontzaglijke onkruid. Ik besluit, het wordt mij hier te klein, in dit benauwde rijk tussen kroonbladeren. Ik ga nu niet vanzelfsprekend naar de fauna over, maar bij getover het vanzelfsprekende, de verbinding tussen de beminde en het beest, tussen boze vliegengod en goede geest, wordt te niet gedaan als ik dit schrijf en jij dit leest. Salut, maestro.